De Brege in Kortsetille is na 2 weken van het onlezen van het volslijn naar Breegdek weer iepen. Bewenners van Kortsetille en de omjouwing hien enige hinder ondervoen. En binnen daarom blieft dat de Brege weer begaanbaar is voor zowel auto's als fietsers. Nou, wel een beetje, want dat ik zo een visje bijvoorbeeld in Kortsetille, dan kook ik er naartoe heen. Dus ja, dat weer wel filmt. Ik ben al door de Brege geweest met de auto. Joert? Ja, Joert, ja, vanmorgen. Ja, Joert kent dus weer voor het eerst. Ben je blij? Ja, het heeft voor u net zoveel uitmaken. Ik bedoel, we komen wel op een feest naar de Ham. Want als je naar de Hamte dan moest je 4 boetenpost of 4 de mieten of 4 de as. Je wint een heel skof kwijt. Nou, de benzine kost op het ogenblik een boel. Dus het kost dubbel. De tijd en de kosten. Dus dat weer net leuk. Ik ben blij dat die hippen mis werd. In principe hebben we er net heel veel les van de hand. We moesten alleen een beetje omrieden, dat was wel jammer. Maar ik omdat Skoelenburg er nu lijkt natuurlijk. Dus ja, kost iets meer tijd. Jo, ben je uiteindelijk wel weer blij dat het nou weer Joert iepengang is? Ja, echt wel. Ja, echt. Ja, dat is gewoon heel makkelijk. Jo, geen werkbroek van mij. Ja, zeker weten. Ja. En je eigen broek maken van het pontje? Ja. Jo, wie blij dat het pontje direct wie? Ja, zeker. Ja, het scheelt dus toch, als het blauw verlaat is, ben ik auto al een kilometer aan. Vaker broek van maken. We hadden er vaker broek van maken, ja. Alle dagen zo'n beetje wel. Een soort bedrouwen in de omjouwing hebben we echt lange tijd belemmering gehad van net broeken kennen van de Brege. Zij is betoncentrale Heidsma Beton in Kortsetille echt blij te mij. Wij hebben natuurlijk meidag met de oplossing. En Oosterhoofdholmen is een klant van u. We zijn erbij betrokken geweest. Er liggen naaie liggekes van u zien. We wisten het, maar we zijn er toch wel heel blij mee. En aan uw personeel merken we dik wel dat het toch wel een juichmomentje is. Ate Tienstra wie nog dwaande met de allerlaatste putjes van de Brege. De laatste puntjes moeten nog even gebeuren. Even onder voetje en met nog rubber in de Brege. En maar het meeste is nog klaar voor u. Ben je ook verder met de Brege bezig geweest? Nee, is dit? Ja, zeker. We halen ze eruit gewoon. We hadden toen naar legers erin lijn en de laatste betonstorting hebben we die. Dus dat is dat soort dingen. Van alles wel wat leuningjes hebben we juist er al hier in. En je had de deadline helft volgens mij. Ja, precies op tijd. Voor mij om 6 uur er in. Dus nou, mooi. ik het verkeerde weer over.